vraag mij af. Waarom? Ik wil graag weten. Ik vroeg me af. Dat zou ik graag willen weten. De zoekmachine van RTV Rijnmond zoekt antwoorden op vragen. En vandaag is dat een vraag uit Hillegersberg van een mevrouw over een heel bijzonder kastje. Dit kastje was van mijn, dat hing vroeger bij mijn oma. Op een boerderij was dat. En het is, er hingen wat, er stonden wat snuisterijen op en er lagen wat papieren in. Ik ben zelf heel gecharmeerd van de schildering die erop zit. En het werd eigenlijk alleen voor de papieren die gebruikt zijn. En er stonden hoofdzakelijk wat Delftsblauwe vaasjes op. En misschien ook helemaal niet echt Delftsblauw, maar het leek wel echt. En als kind denk je dat het allemaal heel erg mooi is. Ja. Ik ben natuurlijk heel benieuwd hoe oud het is en wat voor stijl het is. En wat de waarde van dat kastje is, dat ben ik wel erg benieuwd naar. En dat zouden jullie dan misschien voor me kunnen uitzoeken. Meneer, vindt u het een mooi kastje dit? Het is een mooi kastje. Ja? Ja, leuk. Ja? Ja hoor. Wat zou u ervoor over hebben? Niks. Wat zou u ervoor over hebben? Helemaal niks, want ik kan het niet kwijt. Oké. Okay. Ja, nee, maar het is een mooi kastje. 250 euro. 75 euro. Ik denk als je het op de veiling verkoopt nu, je hebt een beetje mazzel. Tussen de 60 en 100 euro. Het past niet in mijn interieur, maar ik vind het wel heel leuk. Ja, veel plezier ermee. Goed. Die mevrouw zou graag willen weten wat voor stijl het is en misschien wat voor wat de prijs een beetje is van zo'n kastje. Het is geen parel uit de kunsthistorie. Maar zoals dokter Anders Peert zei, maar wel uit menselijk verkeer. Het leuke is dat het een... het is zo'n typisch kastje wat bij alle oma's hing. Meestal boven de eetkamertafel. En daar lag of de Bijbel in, of er stond een maatje jenever in. Of misschien wel allebei. Maar het is geen meubelstuk wat heel veel waard is. Het is natuurlijk wel een tot de verbeelding sprekend objectje door die... leuke brons details, het schilderwerk in deurtje. Maar eigenlijk, het probleem met dit soort meubeltjes is... er zitten een paar beschadigingen aan. Als je dat zou restaureren, dan ben je eigenlijk al meer aan het uitgeven... dan dat het object als handelswaar vertegenwoordigt. Maar ik kan me voorstellen, vaak binnen een familie... dat het het item is waarom gevochten wordt bij de erfenis. Ja, het is in ieder geval een mooi oud kastje. In eerste instantie dacht ik Nederlands, maar het is wel een beetje zwierig voor Nederlands. Het was meestal wat sober, dus het zou ook België, Frankrijk kunnen zijn. Denk ik dan in eerste instantie aan, toch? En rond 1900 zou ik zeggen. 100 jaar oud. Wat is de stijl? De stijl... Het is dan nog net geen jugendstil eigenlijk, mm-hmm. Maar het gaat wel die kant uit. Dus het zit ergens tussen Biedermeier en jugendstil in. Hey, kijk dan. Is iemand van RTV Rijnmond hier met iets wat ze willen laten zien? Ja, het is een kastje uit het eind van de 19e eeuw met een leuke beschildering. En de waarde, het commerciële verkeer is tussen de 50 en 100 euro in deze conditie. Ik denk als je hem nu aan mij of een collega wil verkopen, dat de meeste mensen niet zo staan te trappen, omdat het gewoon een moeilijk dingetje is dan. Ja. Dat is een teleurstellende mededeling. Ja, het spijt me. Ja. Ja. Het zijn natuurlijk van die objecten die emotioneel veel meer waard zijn dan... dan de handelswaarde van zoiets. Het is een mooi kastje, maar er is heel veel aanbod van dit soort kastjes. Ja. De conditie is niet optimaal. Dus als er veel aanbod is en weinig vraag, dan zijn de prijs onder druk. Ik schat het toch nog steeds wel op een 200, 250 euro. Zou u het zelf willen verkopen hier in de winkel? Dan hangt het van de inkoopprijs af. Oh, ja. Daarom zei ik al bij het begin, er is een verschil tussen verkoopwaarde en inkoopwaarde natuurlijk. Ja, ja.
Dus zeg je mij, heb je het over mij of van de inkoopwaarde, is een ander verhaal. Ja. Sowieso zit er tussen verkoop en inkoop natuurlijk een aardig gat. Hè? Daar heb je een winkel voor met al die kosten. Dus dan zou die nooit, de inkoopwaarde zou nooit boven de 100 euro zijn. Laat ik het gewoon eerlijk zeggen. Inkoopwaarde 100, verkoopwaarde 250. Okay. Zo moet je het toch vinden. Ja. Nou, best een leuk kastje dus, maar niet heel veel waard. Zo tussen de 100 en 200 euro. Of misschien wel meer. Als jij het ervoor over hebt, dan kun je ons bezoeken op onze Facebookpagina De Zoekmachine. Je kunt trouwens ook met vragen daar terecht, als je zelf een vraag hebt waar wij het antwoord moeten zoeken. Of je mailt naar dezoekmachine@rijnmond.nl.